SC Heerenveen-spits Alfred Finn Bogason onderhandelt met Cardiff City. De club uit Wales had van Heerenveen toestemming gekregen om met Finn Bogason te praten. Interim-directeur Sporre had duidelijk maken dat de IJslandse voetballer net van minder dan 10 miljoen euro vertrekken mij. Op het Ameland is juist een loods van de Smittenwei bij Bollum volslijn aanbaand. In de loods dienen trekkers en een wijn waarmee met toeristen over het eiland rieden waren. De brand zorgde voor een soort reek. Een tolgossen van een nijslissende camping is tijdelijk evacueerd. De oorzaak van de brand wordt nog onderzocht. In de Jeddere Blokje Sportfeesten is in Ljouwert wierst er een bijzondere try-out van het Iepenloftspul De Oorval. De gast wie een nijbesteen van de verzetstrijders en bevrijde feesten die op 8 december 1944 bij de Oorval van de feesten is wienen. De première van de Oorval is op 29 augustus. Alle vaststellings binnen intussen uitverkocht. Takomir is er in Friesland nog geen sprake van economische groei. Dat verwacht het economisch bureau van ING. De Friese economie krimpt in de tweede helft van dit jaar met 1,6% en in 2014 met 0,3%. De verwachte daling is het liefste in Greensland dat profiteert van de sterke groei van de gaswinning. Jonne vannacht is de loft beroemd, stiert er haast geen wind en leidt de temperatuur om de 14 graden in. Monier eerst ook nog bewolking, maar later dan komt de zinnen erbij en wordt het met 21 tot 24 graden een warme zomerdag.